doet. Ik zie nog twee mensen niet, weet je. Je bent allemaal gaan nooit krijgen maar. Ja, dit is ook het. U blaast nog niet mee of het gaat niet? Nee. Het gaat niet, oké. En die meneer? U blaast ook niet mee? Nee. Gaat het niet? Af en toe. Af en toe. Oké, als je niet comfortabel voelt, dan moet je dat niet doen. Je moet alleen maar als je het goed voelt. Want als je zeg maar tekort van adem bent, dan ga je het gedaan. Maar probeer wel iedere dag even een kleine oefening te doen. Want als je het niet doet, dan heb je alleen maar het effect van je ademhaling. Maar je moet ze wel een beetje uitdagen. Dus iedere dag